Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van Irino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. In deze aflevering onder andere een reportage over Bonaire Caves en Karst. We beginnen onze uitzending met staatssecretaris van Sociale Zaken en Werkgelegenheid, Tamara van Ark, die bewust is dat de uitgaven hoog zijn in de verhouding van hun inkomen. Daarvoor is mevrouw van Ark bezig met verschillende manieren om de economische stand te verbeteren voor de mensen op de eilanden. Bon dia. Veel inwoners van Bonaire, Sint Eustatius en Saba hebben moeite om de eindjes aan elkaar te knopen. En dat heb ik zelf ook ervaren tijdens mijn 3 bezoeken aan de eilanden het afgelopen jaar. De kosten van uitgaven zoals huur, eten en drinken zijn voor veel mensen hoog in verhouding tot hun inkomen. Begin 2019 heeft mijn ministerie een aantal maatregelen ingevoerd om de situatie van de inwoners te verbeteren. Het wettelijk minimumloon, de uitkeringen en de kinderbijslag gingen omhoog. De werkgeverspremies daalden, waardoor bedrijven meer ruimte kregen om de lonen van hun werknemers te laten stijgen. In 2020 tref ik een aantal nieuwe maatregelen die ervoor zorgen dat werkenden, huishoudens met kinderen en mensen met een uitkering er verderop vooruit gaan. De minimumlonen gaan komend jaar opnieuw omhoog. De AOV, de nabestaande uitkering en de onderstand stijgen mee. Ouders en verzorgers gaan er ook op vooruit, want zij ontvangen in 2020 opnieuw meer kinderbijslag. Het nieuwe bedrag aan kinderbijslag zal per maand per kind ruim $80 bedragen. En kinderbijslag is er voor alle ouders en verzorgers, ongeacht het inkomen. Komend jaar introduceren we ook een nieuwe toeslag voor ouderen via de onderstand en verhogen we de toeslag voor volledig en duurzaam arbeidsongeschikte in de onderstand. En daarmee zorgen we ervoor dat het inkomen van AOV-gerechtigden en volledig en duurzaam arbeidsongeschikte stijgt. Van een aantal maatregelen kunt u dus vanaf volgende maand direct het effect opmerken. En we investeren ook in andere manieren om de situatie op de eilanden te verbeteren. Zo werken we in 2020 verder aan betere arbeidsbemiddeling en, binnen het programma Best for Kids, aan het toegankelijker maken van de kinderopvang op de eilanden. En binnenkort hoop ik u over deze verbeteringen nader te kunnen informeren. Zaterdag 14 december hield de Stichting Behoud Erfgoed Stekke Jekke een herdenking plaats bij de Sterke Jerke monument bij Washikimba. Nostev heeft het volgende. Hier staat het monument van de Sterke Jerke, zoals hij vandaag in de nacht van 14 op 15 december 40 jaar geleden vergaan is hier op de kust van Washikimba. Dat herdenken we vandaag en we staan nu bij het monument. Het monument wat destijds is aangeboden door de bevolking en de regering van Bonaire. En waar wij vorig jaar in 2018 hier nog geweest zijn om een monument te repareren. Je ziet het staat er prachtig bij. En vandaag zijn we hier dus om te herdenken dat het vandaag 40 jaar geleden is, de stranding. Oké, ik heb gehoord dat ook ze hebben hier schoongemaakt. Kan je iets over dat vertellen? Ja, we hebben hier vorig jaar zijn we hier alles even schoongemaakt, want ja, er spoelt nogal wat aan. En er drijft enorm veel plastic in de oceanen. En ook op Bonaire spoelt heel veel plastic uit de rest van de wereld aan, wat hier allemaal op de kusten blijft hangen. We zijn vorig jaar hier bezig geweest, toen hadden we in no time rond het monument 20 vuilniszakken vol. We zijn 2 dagen geleden hebben we hier weer schoongemaakt en het is al een heel stuk schoner geworden. We zitten nu iets op een 8-9 plastic zakken, vuilniszakken vol. Maar ja, er blijft helaas plastic aanspoelen, ook op Bonaire. En dat moet weg. Dat moet weg. Wat kan u meer van deze monument vertellen? Hoe het monument is symboliseert de Y van de Jerke. Er zitten 2 pijlen aan de voorkant. Die pijlen die symboliseren de 2 continenten die de Sterke Jerke bevaren heeft. De ene is Europa en de andere continent is hier waar we nou op Bonaire ook zijn. Dus die 2 pijlen. Bovendien die pijlen wijzen precies naar de plek van Sterke Jerke 40 jaar geleden op de rotsen gelopen is hier op Washikimba. Dus als je in het verlengde van een pijl kijkt, kom je precies op de plaats terecht waar de stranding geweest is.
Wat wil u aan het publiek van Bonaire vertellen? Allereerst dat we ontzettend trots zijn en blij zijn met de mensen op Bonaire die ons behalve 40 jaar geleden met enorm veel warmte hebben ontvangen. Ook vorig jaar toen we hier waren om het monument te restaureren en ook dit jaar merken we gewoon dat we hartstikke welkom zijn en dat heel veel mensen, nou ja, wij zijn blij met de mensen op Bonaire wat ze voor ons hebben gedaan en nog steeds doen. Pasco Brillante is een project georganiseerd door Bonaire Youth Outreach Foundation. Elk jaar worden spullen verzameld om schoenendoosjes te vullen en aan kinderen in armoede op het eiland te geven. Yes, well, Pasco Brillante is a project that BIOF started in the year 2000. And basically, we've been doing it ever since yearly. And basically, what we do is we invite less fortunate children to come together on a day. And on this day, we do a bunch of activities with them, have fun with them. We, of course, give them something to eat and drink. And at the end of the day, we have a presentation for them on stage. And with that presentation, it's, of course, singing, dancing, acting. We involve the kids, so it's interactive. And then what we also do is, when we're done with that, it has a theme and a message, of course, we hand out a box of presents. And as you can see behind me, there's a bunch of shoe boxes. And these shoe boxes are the ones we wrap in gift paper and then fill them with different school items, hygiene items, but then, of course, a lot of toys for the kids. But nothing violent? No. When we fill the shoe boxes, we make sure we don't add anything violent or anything related to violence. So we don't add toy guns or toy weapons or anything like that. And what we do is, when we ask people that want to bring their presents as well, we also ask them to make sure on the present you put the age group you want and also the gender, and also do not add anything violent in your box. So just add school items, hygiene items and toys. Nothing violent, no toy guns, no toy weapons or anything like that. It's wonderful to do something for the kids who really live in poverty and to give them also a Christmas present. And that's the reason why we brought this from the Netherlands over here, just to give it to these kids. There's going to be a lot of happy kids seeing what they get from you. Well, I hope it will, because it also gives them some sort of a trust and comfort and some joy. And I think that's what they deserve very, very much. The presentations you guys gonna give that day is from the youth of BIOF? Mainly from the youth of BIOF, but we don't exclude anyone. So if a volunteer comes up to us and say, I want to be a part of the show, we find a way to add them to the show. We have different managers of different departments of Pasco Brillante. So we have, for example, a financial manager, volunteer manager, gift coordinator, and we also have an entertainment manager. And that entertainment manager is the one in charge of all the entertainment for that day. And so he's the one that handles when people want to be in the show, and he adds them to the show. If someone wants to donate something, can they do this? Yes, donations are still possible. We accept donations in a financial form. So it's cash or you put it on the bank account. And we also accept just gift donations. So if you want to bring you want to make your own box for the children, or you want to bring separate gifts or anything like that, we also accept those as well. What we do ask is, of course, like I just mentioned, put the age group on it. So we have three age groups: 2 to 4, 5 to 8, and 9 and 10. Put the gender on it. So make sure if it's for a boy, you add for a boy. If it's for a girl, add for a girl. And then what we also ask is, don't add anything violent to it. So let's keep it positive. We have, right now behind me, we have 388 gift boxes. They're not wrapped yet, they're not anything yet, but they are the shoe boxes that we're gonna wrap and add gifts to. So to this moment, it's 388, and we're still looking for more. Op donderdag 12 december 2019 hebben 124 leerlingen van de eerste klassen van VMBO, MAVO, HAVO en VWO Bonaire een certificaat gekregen. De reden hiervoor is dat ze zich na school hebben ingezet vanaf september dit jaar om extra Nederlandse taallessen te volgen. Het taalproject Pinter in Taal van de stichting Lezen en Schrijven Bonaire heeft dit mogelijk gemaakt.
We zijn een jaar geleden begonnen, in januari. Op de basisschool begonnen. Toen zaten ze daar nog op groep 8. En hebben we op alle locaties van de basisscholen verspreid over Bonaire. Hebben extra Nederlandse taalles gegeven. Tot de zomervakantie zijn ze 2 keer in de week bezig geweest met Nederlands. En dat was supergoed. En daarna hebben ze gevolgd toen ze naar de middelbare school zijn gegaan. En waar ze op de SGB of op het Lyceum of op VMBO ook nog verder zijn gegaan. Hebben ze ook nog 3 maanden, tot en met december, tot vandaag eigenlijk. Vandaag is de laatste dag. Hebben ze extra Nederlands les gekregen, veel geoefend, gespeeld. Spelletjes, maar ook serieus geleerd. En dat ging hartstikke goed. Voor hun is het natuurlijk ontzettend belangrijk dat ze dat Nederlands goed beheersen. Want in het Nederlands krijgen ze les op de middelbare school. In het Nederlands zijn alle toetsen, zijn alle examens. Dus dat hebben ze heel hard nodig. En dan moeten ze echt goed beheersen op alle niveaus. En dat is voor hun zo belangrijk dat we ze daarom die extra tijd hebben gegeven. En je ziet nu ook al in de resultaten van de middelbare school, de tussentijdse toetsen die ze hebben gedaan, dat gemiddeld het niveau van Nederland al veel beter is van ten opzichte van de kinderen die dit niet hebben gedaan. En natuurlijk ligt dat niet alleen aan ons. Dat ligt misschien ook aan een goede leraar op school. En dat ligt misschien ook aan een ouder thuis die kinderen begeleidt. Want dat is heel belangrijk, hè? Dat je veel met je kind spreekt in het Nederlands. En de lessen ook in het Nederlands zijn. Dat helpt allemaal om dat hoger niveau te bereiken. En hou je ook contact, laten we zeggen, met de docenten? Hoe staat het met die cijfers, met de kinderen, met hun Nederlands? Ja, dat klopt. Dat is voor ons heel belangrijk. Goed contact met de leerkracht op school. Dat doen we met de leerkracht van groep 8 al. Als we gaan beginnen in januari, dan praten we over de kinderen. Wat voor problemen hebben ze, wat voor niveau hebben ze. Het mooie is van ons programma dat we ieder kind een eigen niveau kunnen geven. Dat kunnen we aanpassen al naar gelang ze het Nederlands goed of slecht beheersen. Of soorten oefeningen geven die ze moeilijk vinden of die ze makkelijk vinden herhalen. Daar kun je op inspelen, maar dan is het van belang dat je goed van elkaar weet wat het kind kan en niet kan. En dat doen we ook op de middelbare school. Proberen we ook goed contact te hebben met de mentor die alles weet over de ontwikkeling van het kind. Want zonder elkaar kunnen we kinderen nooit een stap verder brengen. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij je terug. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Uit onderzoek blijkt dat deze extra lessen Nederlands van Pinter in Taal ervoor zorgen dat de leerlingen beter mee kunnen op school voor alle vakken. 80% van wat wij doen is met de computer. Vinden kinderen ook leuk natuurlijk, achter de computer zitten en ook af en toe andere dingen doen. Maar daarmee leren ze het merendeel van de woorden in het Nederlands. Herhalen ze nog een keer grammatica in het Nederlands. Maar daarnaast gebruiken we inderdaad ook de nieuwe media. Nou, dit soort oefeningen zoals jij met mij doet, een interview. Dat doen we ook met de kinderen op school. Om maar te leren te praten in het Nederlands over jezelf of wat je belangrijk vindt. Daar spelen we heel veel mee. Dat is een hele goede leerschool volgens ons. Wij gaan volgend jaar weer beginnen met een nieuwe groep kinderen. Weer van groep 8. We hadden gisteren toevallig een informatieavond voor de kinderen die nu groep 8 zitten. En volgend jaar weer mee gaan doen met ons. Daarvan hebben we nu gezegd, we gaan naast het Nederlands gaan we ze ook helpen met rekenen. Want dat is ook een van de onderdelen waar ze het moeilijk mee hebben. Dat komt misschien niet omdat ze niet zo goed zijn in rekenen, maar omdat alle oefeningen en alle vragen in het Nederlands zijn. Het is een heel talig vak. Dus dat gaan we ook doen volgend jaar. En wat we graag doen in onze lessen is ook kinderen leren lezen. Dus we nemen een boek mee of we gaan samen naar de bibliotheek. We maken ze lid van de Koninklijke Bibliotheek. Zodat ze ook gestimuleerd worden om te lezen in het Nederlands. Uiteraard hebben we ook papiermenten boeken. Maar de volgende stap moet zijn, als je lezen leuk vindt, probeer dan ook een Nederlands boek te lezen. En dat is wat ze proberen aan te leren. Dat jij de beste muiswerker bent van 2019. En ik mag je erbij van harte feliciteren. En dit certificaat overhandigen. Leerlingen kunnen zich opgeven bij de school, dus bij een eigen leerkracht op de basisschool kunnen ze aangeven aan een leerkracht
wij willen heel graag dat mijn zoon of mijn dochter meedoet met dit programma. En dan gaan wij kijken of we ze kunnen plaatsen voor volgend jaar. Vrijdagmiddag 13 december vond op Barcadera de officiële opening plaats van het Bonaire Caves and Karst Natuurreservaat. Nos TV heeft het volgende reportage. Els Marie, I met Jafet in Aruba in a conference and then I asked Els Marie to go to Venezuela and write a strategic plan for bat conservation and research for the ABC Islands. We spent a few days like monks in a castle just writing. And then we came up with this plan that was approved by STINAPA, and it was also approved by Carmavi, and it was also approved by Parque Nacional Aricoc in Aruba. And we did work for 4 or 5 years, awesome work in bat research that resulted in publications, and it was awesome times. By 2013, this kind of died off for different reasons, and then in 2016, thanks to some people that showed up in my house with some cave information, and they wanted to do something about it, we decided to start Caribs. And some of these people are present here, Alejandro, also Tama, I don't see her, and some of them are not on the island anymore. But because of these people, we started Caribs, the Caribbean Speleological Society, and this has been a partner in this project. Of course, LMV was the people that did the funds. The Dutch ministry provided funds, the green funds for all the islands. So that was very important. No money, you can do very little. So it's a 10-year-old story that today we're going to celebrate opening this park. Another thing we cannot forget while we celebrate today is that this park is the pilot project of a much bigger project. A much bigger dream, and that's the Bonaire Caves and Karst Nature Reserve. And that includes a lot more areas than the one we have here today. With this opening, Wild Conscience, which is the leader of the project, that includes many other activities besides the park, ends the responsibility for Wild Conscience. So I'm passing this torch of responsibility, I've been splitting it in two. And one goes to Caribs, the Caribbean Speleological Society, and maybe a bigger torch goes to the government. The government, our leaders, the ones that have more power, but we definitely need to start communicating. What we have here is a group of people in the Caribbean Speleological Society, especially the cave tour guides, have organized themselves, and they made a very nice group, and they're willing to make sacrifices for the maintenance of the park. They pay to get trained, they willing to take money from their tours to provide for the park, but they will definitely not be able to do it on their own. Communication has to happen as soon as possible. Because if not, in a couple of years, we will have a day to cry again in which we have another project that was very nicely set and then there was no maintenance and then nobody took care of it. So it will decay. The 31 hectares big. That we have very good neighbors of El Pueblo and Caribbean Club were promised that they will keep an eye on everything for us. And also that there are 13 caves in this area, 30 different points to enter and exit the caves. And also there are 5 sinkholes. Very proud that we have people taking care of our nature. And Bonaire always used to have this slogan, develop Bonaire, but maintaining our culture and our nature. I mean, Bonaire is also in a lot of stress. The last 9 years, development is going on. We became part of Holland, so it's a challenge maintaining our culture and nature with this development. Without bats, we don't have a cactus. Without cactus, we don't have, I think, every part of our nature in Bonaire, and we don't have, I think, the Kadushi liquor either in Rincon, no propaganda. But thank you everybody to be here, and as commissioner, we would like also to extend our gratitude for all of you supporting our nature, and we would like to keep giving our contribution as we understood already are doing.
from this point, I would like to express our support. So let us know what we could do and to help that we as Bonaire can have 9 caves. That also is good, not only for preserving but our nature, but having us also as a tourism point and having nature tax being created. I think Kelly also can help us with that, like she did in the past for Stinapa. I thank you all. Prinses Beatrix maakt ondanks slecht weer indruk op Saba en in Sint Eustatius, Caribisch netwerk. Op 12 en 13 december bracht prinses Beatrix een bezoek aan Saba en Sint Eustatius. In haar functie als beschermvrouwe van de Dutch Caribbean Nature Alliance opende ze een trail in Welsh Bay nabij Mary's Point en de Botanical Gardens in Windward Side op Saba. It's a bit of a struggle here, yes. But I think we get to come off. We do it together. Does it come off? No. Just push it over the back. Op Sint Eustatius bezocht ze onder andere Medinstasia, waar ze uitleg kreeg in de kassen om als eiland zelfvoorziening te creëren van zowel groente als fruit. Ook liep prinses Beatrix langs het project van herbebossing, welke nodig is na orkaan Irma in 2017, waarbij duizenden bomen verloren gingen. De kinderen van de stichting Daughters of the Kingdom, een naschoolse opvang om voor meisjes van 5 tot 12 jaar een veilige situatie te geven, mochten onder leiding van prinses Beatrix even springen om warm te worden na een fikse regenbui. Ja, de mensen, de natuur, het zijn prachtige eilanden, het zijn hartelijke mensen en voor mij zijn ze eigenlijk altijd, ik heb altijd ongelooflijk genoten. Ik heb prachtige herinneringen en het blijft altijd even fantastisch, wel echt om hier te mogen zijn. Maar ik vind het vooral belangrijk dat de DCNE, ook de enige organisatie, alle 6 eilanden bestrijkt, waar ik dan ook daarom beschermvrouw van ben, dat daar zoveel goed gebeurt en de mensen zo hard werken aan. De problemen die er zijn met allerlei in het water, iedereen kent de problemen met de korallen en zo. Maar ook op het land, er zijn heel veel dingen te doen. En het is misschien goed dat iedereen in Nederland eens een keer beseft dat in het Koninkrijk hebben wij 202 endemische soorten. Dat is unieke soorten die alleen voorkomen. In Nederland 2 en 200 in de Antillen. En dat is een van de redenen waarom het hier zo bijzonder is. Een enorme variatie. En ik vind het gewoon fijn om dat eens een keertje te kunnen zeggen. Want het is echt van groot belang. En zoals ik hier met iedereen een klein beetje probeer te steunen. Die zo zijn best doet om ook gehoor te krijgen. Maar ook na de storm weer op te bouwen. En alles weer positief te benaderen. Dat geeft zoveel inspiratie. En dat is een van de redenen waarvoor ik heel graag hier kom. Echt blijft ook heel leuk. En we hebben fantastische mensen die hier de scepter voeren. Maar daar heb ik ook een heel belangrijk en goed programma. En ik kan niet maar zeggen, het is, voor mij is het altijd een hele, hele grote vreugde. Sabanen in Nederland vierden de Saba Day in Den Haag. Naast feesten werd ook kritisch gekeken naar de situatie op het eiland. Zo hopen de meeste feestgangers op een betere toekomst voor Saba. Caribisch netwerk. We celebrate in Saba Day, we celebrate in Saba, we celebrate in Saba people. And most importantly the Saba people that live in the Netherlands. Because there's a whole, there's a pretty big amount of disabled people that live in the Netherlands. So. Vroeger op Saba gingen we hele los daar. En dat hadden we hier niet. Voor de laatste 2 jaren krijgen we dat hier. En dan komen we allemaal samen. En dan ontmoeten we iedereen hier. En dat is echt leuker van. This is like, good for the people that live here from Saba, to come out and enjoy themselves and everybody get together again.
Did you live on the island? Is there a lot to celebrate? Of course. 2 years ago, we had the major Hurricane Irma, and within months or even days, we were like back on track and trying to make things happen. If you look at what Ceiba has become today, from where it was in the past, it has developed enormously. What can better op het eiland? It's very expensive. You know, they have to lower down the prices a lot because people are there with a little bit of income, but the things are very expensive. Do you have family that has that problem? Yes, I have my brothers and sisters there. And what does that do to you if you hear that? Yeah, it hurts me very badly because, you know, they have children there also, they have the kids. And yeah, I find that the lower prices can also be good. About a month ago, our island council walked out from a meeting because they're not happy with the Vrije hurricane from the Netherlands. So I hope that could go up a little bit. The cost of living is very high. So, and I know they're working hard, like the entire government is working hard to get that regulated. So that would be awesome. The housing and government and all that other stuff is getting better. But I would say with the youth and the education, I hear a lot of rumors that a lot of young kids are smoking weed and going the wrong path. But yeah, see, but people is too quiet. We believe in one love. One love, you know. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte Fornirino. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende keer.